Dit is mijn moeder, Sascha. Yay, dit is je eerste item. Yay, eerste keer samen. Dit is Jurre, dat is mijn zoon. Lekker enthousiast, als altijd. Oh my god, yes. Oké, ben je klaar voor de eerste vraag? Was ik een ongelukje of gepland? Oh, dat is echt een hele... Ja, want ik weet het antwoord al. Ik was toch een ongelukje? Absoluut niet. Echt? Dat is fijn om te weten. Ja, jeetje, dat we hier dan hier daarachter moeten komen. Ja. En wat is het stoutste of meest slechte wat je vroeger hebt gedaan? Nou, ik heb wel jointjes gerookt. Ja. Dus je hebt het van geen vreemde. Ik weet zeker, als mijn moeder daar toen achtergekomen was, nou... Heb je ook nog meer drugs gebruikt? Nee. Alleen blauwe? Alleen blauwe, ja. Wat dacht je toen je mij voor het eerst zag? Wat? Toen ik uit jou kwam? Gadverdamme, wat lelijk. Nee. Nee, dan ben je toch meteen verliefd op zo'n kind. We hadden al een meisje en we hadden al een jongetje. Dus ja, het maakte me echt helemaal niets uit of je nou een jongetje of een meisje zou zijn. Nou, nu ben ik een beetje van beide. Precies. Dat heb je heel mooi gedaan. Op welke beroemdheid lijk je het meest? Oh, dat weet ik wel. Gaat het over mij? Ja, lijk je? Miss Moneypenny. Miss Moneypenny? Ja, Miss Moneypenny. Wat, ik ga er opzoeken. Uit 007. Ja, hier lijk je wel echt op. Kun je het zien? Hoe heet ze ook alweer? Hoe was jouw eerste keer? Nou, dat is ongeveer 3 jaar geleden. Nee, hoe was mijn eerste keer? Daar kan ik me niet zo heel veel meer van herinneren. Maar was je ik oud of jong? Ik geloof niet dat het heel veel voorstelde. Nee? Nee, ik was jong en ik zat, ik zat op de kleuterschool. En mijn... Stop. Wat is je beste versiertip voor mij? Ja, ik denk gewoon zijn zoals je bent. Je bent gewoon een hartstikke leuk joch en jij bent best wel grappig. Dus ik denk dat je gewoon je humor ook in de strijd kunt gooien. Je zegt niet van doe je shirt uit en laat je goddelijke lichaam zien. Nee, nee. Bedankt. Ja. Hoe heb je mijn coming out ervaren? Nou, ik weet dat jij het vertelde en dat we toen, dat je zei van nou, ik weet niet, maar ik ben nou ineens verliefd op een jongen. En ik dacht eindelijk, eindelijk hij is eruit. En toen zijn we daarna nog samen bij de Italiaan iets gaan eten om erover te praten. Maar ik vond het wel heel lief. Jouw eerste reactie was dat je enthousiast was. Ja, ja, ja. Mijn gevoel werd ook bevestigd eigenlijk. Ja. Oh, dit is echt heel ongemakkelijk. Hoeveel bedpartners denk je dat ik gehad heb? Nou, je hebt volgens mij wel een beetje wilde tijd naar Mats gehad. Ja. 30 misschien? Ik weet het niet. Moet er een eentje voor? Nee, ik denk wel meer dan 80. Nee hoor, nee. Oh, zo'n jouw gezicht. Nee, je zit echt precies goed, denk ik. 30. Ik denk dat ik wel zoveel bedpartners ook had, doordat ik echt ook hoopte dat er een leuk iemand tussen zat. Nou ja, die heb je uiteindelijk wel gevonden. Ja. Maar vind je het veel? Nou, ik hoor soms getallen van mensen dat ik denk, waar haal je de tijd vandaan? Dus nee, ik vind het wel netjes, denk ik. Hoe lijken wij op elkaar en hoe lijken wij niet op elkaar? Die is wel leuk, want dan lijken wij. Nou, we lijken op elkaar omdat we redelijk makkelijk geld uitgeven. En dat heeft Jurre ook wel een beetje. Ja, geld moet rollen, toch? Geld moet rollen. We moeten de economie draaiende houden. Ja. En in wat lijken wij niet op elkaar? Nou, jouw openheid. Ik bedoel, wel redelijk open, maar zo open ben ik absoluut niet. Ik vind dat wij best wel op elkaar lijken. Best wel, hè?